Goedemiddag iedereen en welkom op ons wekelijks seminar waar uiteraard Tom Lassing zijn aandelen van deze week gaat bespreken. Zoals jullie weten, dit webinar wordt u aangeboden door de online broker WH Selfinvest en hier in dit webinar ga ik een kleine introductie doen over Freestocks. Mijn naam is Evelien Lauwers. Ik denk als ik ga kijken naar de mensen hier aanwezig, jullie kennen mij allemaal wel. Jullie kennen ook Tom zeker. Maar dus met Freestocks. Wat bieden wij hiermee aan en hoe kan u deze instrumenten verhandelen? Wat bieden wij aan? Wij bieden de Amerikaanse markten aan. De Amerikaanse markten, dus wij specifiëren ons hier op aandelen en opties op aandelen. En het zeer grote voordeel bij Freestocks is dat u deze commissievrij kan verhandelen. Dus commissievrij, de meeste mensen denken dan, daar zal wel een addertje onder het gras zitten, is zeker niet het geval. De vaste kosten worden gedragen door WH Selfinvest, dus de broker hierachter, met zijn core business, namelijk CFD Forex en Futures. En er is eventueel een mogelijkheid om uw services te verhogen naar een rekening met een hefboom, een permanent demo-account, waar u ook maar een tientje per maand voor betaalt. Maar als u deze extra services niet nodig heeft, is de dienst volledig gratis. Uiteraard hier op onze website kan u een gratis demo-rekening downloaden of direct eventueel een live-rekening openen. Dat is wat betreft zelftrading. Daarnaast onder de noemer Freestocks bieden wij ook nog beheerde rekeningen aan. Dat zijn onze Stockbox services. Wij hebben er 3 in het aanbod, namelijk de Nasdaq 100 Stockbox. Dus dat is een Stockbox waar 8 aandelen die op de Nasdaq 100 lijst gesitueerd zijn of opgelijst zijn, geselecteerd worden in deze portefeuille. Wij hebben een AI Stockbox en een short sell stockbox. En het principe waarop deze stockboxen zich baseren is het momentumprincipe. Dus wanneer een aandeel in een momentum zit of in een trend zit, een stijgende lijn zit, en dus bij de best presterende hoort, gaan wij deze in uw portefeuille opnemen. Iedere maand doen wij die analyse voor u en gaan wij dus de rekening of uw rekening updaten. Dus dat is een korte introductie van waar Freestocks voor staat. Uiteraard, als jullie vragen hebben, aarzel zeker niet mij te contacteren of het globale Freestocks team kan allemaal onder de klanten. Dus wij hebben een e-mailadres info@freestocks.com. Er is een mogelijkheid van een chatsupport te hebben of eventueel te telefoneren. Dan geef ik nu het beeld en het geluid aan Tom, die een aandeel gaat bespreken. Welk gaat hij bespreken? Namelijk het Broadcom aandeel. Ja, dankjewel. Ja, dit is mijn eigen Freestocks Nasdaq 8 account. Je hebt dus meerdere mogelijkheden bij Freestocks. Je kan een Freestocks account hebben waarmee je zelf kan handelen. Dat kan dan commissievrij. Dit account is een apart Freestocks account en die heb ik alleen maar omdat ik ook het abonnement op de Nasdaq 8 heb afgenomen. Vorige week liet ik dit account ook zien. Toen stond er hier bij Equity 28.200. Nu in een week tijd is het al gestegen tot 30.170. Dus je ziet, het kan enorm hard gaan. Dit zijn de huidige posities en ze staan allemaal, alle 8, op winst. Dus ja, als je op het juiste moment instapt, dan kan het ook heel hard gaan. En deze maand een winst van zo'n ongeveer 7%. Dus dat maakt het best interessant. Wat is hier dan het geval met deze aandelen? Dit zijn dus die momentum aandelen. Dit zijn aandelen die het goed doen. En dan ga je ervan uit dat ze daarmee verder gaan. Dat ze het goed blijven doen. En dat is in dit geval dus gelukt. En ik wil het gaan hebben vandaag over AVGO. Dat is de tickercode van Broadcom. Ik heb hem gekocht voor $249. En op dit moment is de laatste prijs 271.
Dus dat is mooi, want ik heb hem nog geen 4 weken in mijn bezit. Dus dat is aardig gegaan. Je ziet hier de andere aandelen die er deze maand in zitten. Als ik kijk naar Netflix, ik heb maar 2 aandelen, want die aandelen heb ik gekocht voor $1206 per stuk. En die staan nu ongeveer 1310, als ik zo even grofweg. De laatste was 1305, maar voor beurs is de bied en aast, de bied- en vraagprijs is al 1311. Dus je ziet, het gaat best hard als het eenmaal gaat. We gaan naar het aandeel AVGO Broadcom. Wat is dat voor bedrijf? Nou, dan gaan we eens eventjes naar de website van Broadcom. En wat ze zeggen is heel simpel: enabling AI infrastructure. Ze zijn in die AI business bezig en ze maken het mogelijk voor bedrijven om dus met AI te werken. En dat doen ze mede door het ontwikkelen van semiconductors. Dus dat maakt het even in grote lijnen. Wat is Broadcom? Dan naar Broadcom. We staan op een all-time high. Dus het aandeel van het bedrijf heeft nooit hoger gestaan. Dat is eventjes wat je nu moet weten. Dus dat is heel mooi. Ook Nvidia staat op een all-time high. Dus je ziet heel die sector, die is weer helemaal terug. Ze hebben een dipje gehad afgelopen zomer. Vorige zomer was dat. En nu zie je dat ze weer helemaal terug zijn. Die trend van AI is voorlopig nog niet over, ga ik even vanuit. Maar je ziet dus dat het echt wel aardig loopt. Nou, dan gaan we eventjes naar de statistiek. Het bedrijf is nu 1,27 biljoen waard. Dat is dus 1270 miljard. En daarmee is het een groot bedrijf, maar lang niet het grootste bedrijf, want Nvidia is boven de 3,7 biljoen al gekomen. Dus dat is nogal wat. Maar als je ziet hoe die groei van de waarde van Broadcom gaat, dan is het in eigenlijk een vrij korte tijd, want dit zijn kwartalen, is het enorm opgelopen. Dus die koers die schiet werkelijk omhoog. Koers-winstverhouding op dit moment 98. Dus er komt een moment dat je zegt, ja, dit is belachelijk. Dat weten we 100% zeker. Maar op dit moment gaat dat door. Zo'n golf 5, want dat is het in Elliott Wave, die gaat extreem ver door. En dat zien we nu dus gebeuren. Pechratio 1,59. Dat is niet eens zo heel extreem. We hebben hem gehad een maand geleden 0,5. Dus dat was extreem koopwaardig. Nou, als je dan kijkt, er is gewoon een enorme hoeveelheid, bijna 25% waarde bijgekomen. Dus vorige maand zat je goed als je dat had gedaan. Of vorig kwartaal moet ik zeggen, sorry. Dus in een kwartaaltijd is er 25% bijgekomen grofweg. Dus dat is werkelijk enorm. Nou, dan gaan we naar de financiële waarde. Dan zien we de omzet. Dit is ook een hele aardige. Je ziet die omzetten. Dit zijn dan de jaaromzetten. En dat zie je, dat loopt op. Nou is het interessante. TTM is de laatste 12 maanden. En dan ziet het laatste volle jaar. Dat laatste volle jaar was 51,5 miljard. En nu zie je 57 miljard over de laatste 12 maanden. Kijken we naar de kosten, dan zijn die over het laatste volle jaar 19 miljard. Maar over het laatste 12 maanden 19,3 miljard. Dus de omzet is 5,5 miljard gestegen. Maar de kosten maar 19 miljard, 300 miljoen. Dus qua kosten is het enorm achtergebleven. Dus ze maken wel meer winst, maar die kosten die houden ze dus vrij laag. En dat is natuurlijk fantastisch. En dan zie je ook die winst flink oplopen, want van 32,5 naar 37,7. Ja, dat is dus puur dat verschil hier, dat ze zoveel winstgevender aan het worden zijn. Dus het is nog niet over, dit verhaal. Dat moet je echt wel realiseren. Gaan we toch eventjes nog terug naar die statistiek, maar dan even de diepte in. Kijken we naar de profitability, de winstgevendheid. Profit margin 22,6%. Fantastisch. Operating margin 31,7%. Daar kan je alleen maar met bewondering naar kijken. Zoveel is dat. Return on assets 8%. Oké, is wat lager. Maar dan zie je return on equity 18,98% is keurig. Dus helemaal niet slecht. 57 miljard aan omzet. En dat is een groei van 16% over het afgelopen kwartaal. En de jaarlijkse, kwartaal-earningsgroei 172% erbij. Nou, dan heel aardig. Aan cash, 11 miljard. Maar
40 miljard aan schulden. Dan denk je, wow, dat is wel 40 miljard aan schulden. Maar de vrije kasstroom na belasting is 26 miljard. Dus die 40 miljard, dat is 1,5 jaar aan omzet in feite. Dus het is ongelooflijk hoeveel het is. Dan hebben we wel een short positie van net iets meer dan 1%. Dat is net even dat ik denk, oké, er zijn wel wat mensen die hebben het idee nu van ja, die top is er onderhand wel. Ja, die lopen nu wel het risico dat dit nog even doorgaat. Hè? En dan ben je short een mooi tjaakje. Dan een dividendrendement van 0,87% vind ik ideaal. Dus dit is nou echt zo'n aandeel. Ik denk, nou, dit is heel mooi. Je gaat mee met de stroom. We weten het is een keer over. Maar ga mee met de stroom zolang dat nog gewoon interessant is. En dat is het nu. Kijken naar de analisten. Van ja, hoe kijken die dan naar de winst en de mogelijkheid? Dan zie je 3 maanden geleden 6,58, nu al 6,62. Het zijn maar een paar cent, maar de beweging is nog steeds omhoog. Dan zie je 3 maanden geleden 7,83, vervolgens er is nu 8,17. Dus die winst neemt daar toch weer extra toe. Ook daar heel positief en niet zo gek dat dat zo goed gaat met dit bedrijf. Dan de houders. Ja, Vanguard, BlackRock, State Street. Ja, het is de gewone houders, hè, dus die zitten erin. Niks mis mee. Dit had ik niet anders verwacht dat dat zo zou zijn. Ja, dan is het even interessant om bij Freestocks eventjes naar de technische analyse te kijken. Die moet ik er nog even ingeven. Daar komt hij zo aan. Vorige week hebben we Palantir bekeken. Nu gaan we naar AVGO. Daar is hij. En je ziet, het is vanaf begin april, half april, is het fantastisch gegaan. Toen waren we 150, nu 270. Dat is in zo'n korte tijd natuurlijk een fantastische run omhoog die je hebt gehaald. Gaat dit nog verder door? Nou, ik kan je garanderen, we gaan ook een keer naar beneden. Maar dit ziet er gewoon heel erg goed uit. Nou is het probleem wat heel veel beleggers hebben. Ja, je stapt pas in als het net voor de top zit. Want dan heb jij die aandelen en dan gaan ze omlaag. Ik weet er alles van, want dat is mij ook heel vaak overkomen. Dat kan dus nu ook. Een van de dingen die zo interessant aan de Freestocks rekening is, en ik ga dan eventjes weer terug naar het account. Dat is het feit dat ze dus dit soort aandelen kiezen op basis van het feit dat het momentum er is. Ik ben een andere belegger. Ik zoek naar aandelen die ik goedkoop vind. Ik krijg het niet van elkaar zelf om dus bijvoorbeeld als AVGO en nog steeds interessant is, om dan te zeggen, ja, daar stap ik nu op in. Aankomende maand. We gaan over volgende week of een paar dagen, dan wordt er weer een nieuwe 8 aandelen geselecteerd. De beste 8 van de afgelopen maand. En ja, dan kiezen ze die. Ik kan dat als belegger niet. Dan heb ik zoiets van, ja, maar dat is zo duur, dat ga ik niet doen. Maar het is bewezen dat die goede aandelen van vorige maand op termijn iedere keer verder doorgaan. En ik weet er alles van dat het niet altijd gebeurt, want ik sta met mijn account nog op verlies, want ik ging dus echt op de top erin, toevallig, dat was even jammer. Maar deze manier van werken werkt. Er zijn ook goede tijden en er zijn slechte tijden. Ik ben ingestapt net op het hoogste moment en daarna ging het omlaag. Maar zou jij vorige maand zijn ingestapt, dan sta je nu al op een 7% winst in 1 maand. Er zijn jaren dat ik het niet haal. En nu heb je in 1 maand al 7% kunnen halen als je vorige maand was ingestapt. Het sentiment is, als Trump niet te veel roet in het eten gooit, dan gaat dat gewoon door. Want dat is eigenlijk de reden dat het misging. Dat met name toch de onzekerheid van Trump die is geweest. En hopelijk dat dat nu wat minder gaat worden. Ik zeg hopelijk, want ik weet het ook niet. Maar we zien in ieder geval deze maand dat het goed gaat. En dat het echt fantastisch gaat. En vandaar ook, nou, we zijn net een $5 gezakt ten opzichte van eerder deze video. Nu is dat weer 3. Maar dit gaat gewoon heel goed. Die methode die werkt. En ja, je kan dus zeggen, ja, ik ga los iets kopen. Als je zo'n account opent bij Freestocks, dan neem je een abonnement op de Nasdaq 8. Dat kost €149 per jaar. Maar dan gaan ze iedere maand kopen ze die 8 aandelen. Neem dan minstens een account waarop je $8.000 zet of meer dan dat. En het hoeft niet een veelvoud te zijn. Ik heb dat wel gedaan. Ik heb 32.000 gestort, want ik dacht, een veelvoud, dat hoeft helemaal niet.
zoveel als je er vrij voor hebt, maar minstens $8.000. Dat is wel verstandig. Want je ziet hier al, Netflix, hè, met mijn $30.000 heb ik maar 2 aandelen. Ja, als jij er maar $8.000 op zet, dan koop je dus geen aandeel Netflix. Of misschien 1, maar dan moet je bij die andere. Dan is het even scheef ten opzichte van de rest. Want die aandelen, zoals je ziet, die per stuk zijn die allemaal honderden dollars. Dat komt omdat het zo vreselijk goed is gegaan de laatste jaren met dit soort aandelen. Ja, dan moeten ze eigenlijk gaan splitsen. Dat gaat misschien binnenkort ook nog gebeuren. Dan gaat het nog weer harder omhoog. En dat is eigenlijk een fase. Dat zie je vaker in de beurs. Als het heel lang goed gaat, dan gaan ze eerst splitsen en daarna gaan ze warrants uitgeven. En zodra die warrants massaal worden uitgegeven, dan ben ik weg. Dan is de top al bereikt. Die les heb ik wel geleerd in het verleden. Maar we zijn nog steeds niet op het feit gekomen dat ze massaal dat aandeel gaan splitsen. Dat niet die massaaliteit die je nodig hebt om te zeggen, oh, de top is er zowat. Dus in die zin ben ik nog gerust dat het even doorgaat. Maar ja, goed, ik heb wel de verwachting dat we naar richting een top gaan. Maar zover is het nog niet. Zijn er vragen over Broadcom, Evelien? Ik zie hier een vraag over de stockboxen. Of dat de mensen verplicht zijn om die 1 maand aan te houden, die aandelen. Kan ik je vertellen. Want ik heb een paar keer gehad dat Tesla erin zat. En ik wil pertinent geen aandelen Tesla hebben. Dus wat ik dan doe, Tesla komt erin en die verkoop ik eigenlijk vrijwel direct. Je hoeft het niet aan te houden. Als jij geen enkel vertrouwen in 1 of meerdere van die aandelen hebt, of je hebt er zoiets van, ik verwacht dat ze naar beneden gaan, dan vind ik zelfs dat je bijna verplicht bent om in te grijpen. En ik heb het 1 keer gedaan, dat ik alles heb verkocht die maand. Ik was er heel blij mee, maar ik heb het ook 1 keer niet gedaan en toen had ik spijt van. Dus in die zin geen enkel probleem mee dat je dat doet. En ik vind zelfs dat je dat zou moeten doen en het kan ook. Het is helemaal niet zo ingewikkeld om dat te doen. Dus ja, ik denk dat het een goede zaak is om er bewust naar te kijken en je eigen visie erin te hebben. Maar weet, degene die hier de Nobelprijs voor heeft gekregen, die heeft hij gekregen omdat hij niet ingreep. Maar ja, mijn ervaring is dat het soms toch echt wel interessant is om het wel te doen. En ja, ik zou zelf zeggen, had ik het in het begin maar gedaan, want toen was ik ook nog de kracht van, ik ga dit gewoon volgen. Dan had ik mezelf heel wat leed bespaard, want ik zag het gebeuren en ik heb het laten gebeuren. En dat had ik niet moeten doen achteraf gezien. Dus in die zin, ja, doe er wat aan. Ja, inderdaad. Nee, volkomen mee eens. U blijft nog altijd de aandeelhouder of de rekeninghouder. Dus u kan altijd ingrijpen. Er is ook een mogelijkheid van oftewel die stoplimiet in uw achterhoofd te houden, oftewel die al in de markt te plaatsen. Dat u daar niet dagelijks naar moet kijken. U kan die stoplimiet direct in de markt plaatsen, waardoor dat altijd uw posities dus beschermd zijn. Dus dat is zeker een mogelijkheid bij FreeStocks en bij die Stockbox services. Dan verder zie ik geen vragen. Dus de analyse van Broadcom was zeer duidelijk, zeer pertinent ook. Ja, dan wens ik jullie alvast een zeer fijn weekend. Ook aan u, Tom. En dan zien we elkaar volgende week weer voor een nieuwe aandelenanalyse. Hè? Hartstikke mooi. Bedankt. Hallo. Dag.